Een luchtdicht huis is heel belangrijk voor een lage energierekening en een comfortabel huis. Maar als we naar de huizen in Nederland kijken, dan zien wij dat het helemaal niet zo goed gaat met de luchtdichtheid van de woningen. Wist je dat een gemiddeld huis luchtlekken heeft die samen zo groot zijn als een A3-papier? Dit betekent dat er bovenop de ventilatieroosters en andere ventilatievoorzieningen een flink gat zit in je huis. Hierdoor gaat het hele jaar onnodig veel energie verloren. Misschien denk je nu, maar dat is toch goed voor de luchtkwaliteit? Verse lucht is immers heel belangrijk voor de gezondheid. In deze video ga ik onderzoeken hoe dit zit. Ik ga langs bij Dennis van Erp van de Kierenjagers en samen gaan we een luchtdichtheidsmeting, een blower-door-test uitvoeren. We gaan niet alleen laten zien hoe je luchtlekken op kan sporen, maar we bespreken ook waarom luchtdicht bouwen zo belangrijk is. Blijf vooral tot het eind kijken, want daar zal ik je een paar tips geven hoe je zelf op kierenjacht kunt gaan. We gaan eerst de woning voorbereiden. Voordat we beginnen met de blower-door-test. We beginnen met het ventilatiesysteem. Dus we gaan het inlaat- en het uitlaatkanaal gaan we afplakken, zodat we daar geen lucht door naar binnen trekken. Het is het ventilatiesysteem. Bij dit systeem zijn er twee kanalen, dus een aanvoer van lucht en een afvoer. Dus we gaan twee kanalen afplakken. Altijd belangrijk is om de stekker wel van de box eruit te halen. Anders zuig ik het folie naar binnen toe. Die is dicht. Nu de andere kanaal. Zo. Deze zit ook dicht. Wat we normaal zeggen bij de houtkachel of een open haard is, voordat je begint met de test, haal hem leeg. Hè. Nu zit er nog as in. En dat as wil je niet de woning in hebben. Je laat het as erin zitten, maar ik ga wel de lucht toevoeren. Dan ga ik eventjes dicht plakken. Zit hieronder. Dat ik niet via de lucht toevoer het as de woonkamer intrekken. Controleren nu of alle ramen en ventilatieroosters dicht staan. Even naar boven toe. En ook de dakramen zijn ook dicht. En daarmee is de woning nu voorbereid op de test. Dus de volgende stap is dat we nu de blower-door-test in de achterdeur gaan monteren. En dan kunnen we zo meteen beginnen met de test. Dit wordt zometeen de tijdelijke deur. Dus dit zeil komt in een frame, het frame wat daar staat. En dat bouwen we in de achterdeur. En daar komt zometeen de grote ventilator in. Dus ik ga deze even passend maken in de achterdeur. Haal hem maar uit. Hij moet goed vastzitten, want we gaan straks windkracht 5 erop zetten. En dan willen we niet dat deze tijdelijke deur eruit valt. Oké, die zit vast. En we monteren hem op deze manier. Dat we de lucht uit de woning zuigen en de lucht dus naar buiten brengen. En daarmee creëren we een onderdruk in de woning. Door die onderdruk in de woning, dus de druk is hier binnen lager dan buiten, dan zullen dus juist door de kieren en naden, daar komt dan de koude lucht naar binnen. En die gaan we zo meteen dan met de warmtebeeldcamera opzoeken. Hier zit een grote ventilator en die zuigt de lucht van binnen en die blaast hem naar buiten toe. Met dit apparaatje, dat is eigenlijk een soort mini-computer, daarmee besturen we de ventilator en daarmee meten we ook de drukverschillen en hoeveel lucht we door de ventilator heen blazen. Er zijn twee soorten luchtdichtheidsmetingen. Als eerste hebben we de onderzoekende meting of de kierenjacht. Deze meting brengt de huidige staat van de luchtdichtheid van een woning in kaart en helpt luchtlekken op te sporen. Dit type meting is vooral geschikt voor bestaande woningen en kan als nulmeting dienen of als hulpmiddel om verbeterpunten tijdens de bouw te identificeren. Bij de kierenjacht wordt het huis op een onderdruk van 50 pascal gebracht en dat is vergelijkbaar met een windkracht van ongeveer 5. Tijdens deze test wordt de zogenaamde N50-waarde van de woning bepaald. Deze waarde geeft aan hoe vaak de lucht in een woning per uur wordt ververst bij een drukverschil dus van 50 pascal. Hoe lager de N50-waarde, hoe luchtdichter de woning is.
Door het huis nou op onderdruk te zetten kunnen we luchtlekken gemakkelijk opsporen met hulpmiddelen zoals de rookmachines, warmtebeeldcamera's of zelfs met de hand of een stukje papier. Naast de kierenjacht wordt de N50-meting ook gebruikt voor het certificeren van passiefhuizen. Hierbij moet de N50-waarde niet hoger zijn dan 0,6. Daarnaast hebben we ook de certificerende meting, ook QV10-meting genoemd. Deze wordt gebruikt voor officiële luchtdichtheidsmetingen hier in Nederland. Dus we hebben nu ook het oppervlak van de woning ingevoerd en het volume. En daarmee kunnen we zo meteen dus 2 waardes bepalen. De QV10 en de N50. We gaan nu de eerste meting, dat is een QV10-meting, een grove meting. En dat is op basis van het woonoppervlak. En deze meting wordt op 10 pascal drukverschil tussen binnen en buiten uitgevoerd. Dus ik ga hem nu op 10 pascal drukverschil zetten. Dus ongeveer windkracht 1, 2. Gaat hij aan. Hierboven kun je zien wat het drukverschil is tussen binnen en buiten. Dus hij gaat nu zoeken naar die 10 pascal drukverschil. In deze woning is het warmteverlies door kieren 16%. Een originele jaren 30 woning zit je vaak met een QV10 van 3. Ja, dan zie je dat zeg maar zo 25% van je energieverlies te wijten is aan kieren. Dus ik ga nu over naar een andere eenheid, noemen we dan de N50. En dat zijn het aantal luchtwisselingen per uur van de woning. Omdat we nu op 50 pascal drukverschil gaan werken, dus zeg maar een windkracht 4, 5. Gaan we ook meer volume verplaatsen, dus ik ga wat meer openingen maken. Dus de N50-waarde is 6,5. Dus 6,5 keer per uur wordt de totale inhoud van deze woning naar buiten geblazen. Ik zal hem even uitzetten. Die N50-waarde van 6,5, hoe goed is dat dan? Dat is dan de vraag. Is dat nou, mag ik er blij mee zijn of moet ik dan hard aan de slag hierna? We zitten in het gebied dat je toch nog tocht kan ervaren. En dat er nog behoorlijk veel energie verloren gaat. Bij een woning in bestaande bouw moet je niet verwachten dat je die echt naar nieuwbouwstandaard kan krijgen. Dat is best optimistisch, maar je kan wel vaak naar een N50-waarde van circa 3 of 2,5 gaan. Als je daar zit, dan heb je dus echt veel minder last van tocht. En is ook je energieverbruik ook een stuk lager. We zitten nu op 6,5. Ja, dat betekent eigenlijk dat ik wel zeker 50 tot 60% de luchtdichtheid moet verbeteren. Wil deze woning beter presteren. Hier kun je het goed zien. Dit is even de schaal. Comfortklachten in dit gebied, daar zitten we dus nu in. Je kan, als je bij het raam zit, kan je daar wat tocht voelen. Ga helemaal naar de andere kant van de schaal. Dan zit je in het gebied van passieve huizen. Oftewel huizen die echt zo bijna hermetisch gedicht zijn qua kieren. Nieuwbouw. En dan in het gebied waar we naartoe willen. Het comfortabele gebied. Dus oranje pijl is waar we nu staan. Groene pijl is mijn doel om naartoe te werken. Dit is zeg maar 720 vierkante centimeter aan oppervlak aan kieren hebben we nu. Dit is zeg maar een A4'tje plus nog een klein beetje erbij. Dus dit oppervlak aan kieren bevindt zich in dit huis. Is ventilatie door kieren en naden nou goed voor de luchtkwaliteit? Je zou kunnen denken dat luchtlekken, net als een raam dat altijd open staat, goed zijn voor de luchtkwaliteit. Maar hoe zit het nou echt? Laten we beginnen bij de lucht die via gaten en kieren uit de kruipruimte de woning binnenkomt. Dit soort lucht, dat wil je liever niet in je huis hebben. Lucht uit de kruipruimte bevat namelijk veel vocht en kan schimmel sporen of in sommige delen van Nederland ook radongas bevatten. Ga deze kieren dus in alle gevallen sowieso afdichten. Lucht die via kieren en gaten in de gevels en daken binnenkomt, kan in sommige gevallen wel een positief effect hebben op de luchtkwaliteit. En toch zorgt deze ongecontroleerde ventilatie meestal voor of te veel of te weinig luchtverversing. Bij een stevige wind, bijvoorbeeld bij windkracht 5, kan de luchtverversing in onze voorbeeldwoning oplopen tot wel 6,5 keer per uur. Dat is veel meer dan nodig is en het extra verversen van de lucht verbetert de luchtkwaliteit niet verder. Het leidt in de winter juist tot een verlies van waardevolle warmte.
In een ander scenario, zoals bij windstilte of wanneer de temperatuur binnen en buiten bijna gelijk is, bijvoorbeeld in de zomer of tijdens de overgangsseizoenen herfst en lente, komt er door luchtlekken juist te weinig frisse lucht binnen. Dit kan de luchtkwaliteit binnenshuis snel verslechteren. Je ziet dus dat luchtlekken zorgen voor of te veel of te weinig ventilatie in huis. De momenten waarop het precies goed is, zijn heel zeldzaam. Maar tegelijkertijd is het ook geen goed idee om zomaar los te gaan en alle kieren in je huis helemaal dicht te zetten. Ga dat altijd combineren met het verbeteren van de ventilatie, want anders gaat de luchtkwaliteit onnodig nog verder achteruit. Voor een gezond binnenklimaat is meer nodig dan een slechte luchtdichtheid of een raam op een kier. Mechanische ventilatiesystemen zijn geen overbodige luxe, maar juist essentieel als het om goede luchtkwaliteit in huis gaat. Zorg er dus voor dat je huis goed geventileerd kan worden als je alle naden en kieren in je huis gaat afdichten. Even kijken, ik ga hem eventjes op 50 pascal zetten en dan gaan we echt op zoek naar de kieren. Hieronder is helemaal dichtgetaped. Hierachter dus. En dus hier hebben we met een eerdere kierenjacht gezien. Tussen de houten vloer en de gevel, daar zitten kieren. En met de luchtdichte tape is daar zeg maar in een hoekje de kier gedicht. We gaan straks met de warmtebeeldcamera kijken of dat geholpen heeft. Maar als je het zo voelt, en met de hand kun je ook al veel met deze buitentemperatuur, voel je echt anders die kou op je hand. Maar dat is wel weg. Potjes zijn best wel moeilijk om te meten. Als je je hand erbij houdt, voel je echt wel een koude straal. Dus je ziet ze niet altijd omdat het geen oppervlak koud maakt, maar dit zie je niet altijd. Hè? Dus kijk, het waait gewoon. Nu de deur heel voorzichtig open doen, dan gaat hij vanzelf. Springt hij over als een luchtveer. Als je hem probeert dicht te duwen. Zoveel kracht staat op deze deur. Dus het grootste luchtlek zit niet in de woonkamer, maar in een ander gedeelte van de woning. Je hoeft natuurlijk niet per se een expert in te schakelen om luchtlekken op te sporen. Je kunt ook zelf aan de slag met een kierenjacht. Zet hiervoor de afzuigkap en eventuele mechanische ventilatie op de hoogste stand. Vervolgens kun je simpelweg met je hand langs de ramen en deuren voelen of gebruik maken van een licht lintje of een stukje papier om te zien waar de lucht naar binnen komt of naar buiten waait. Er zijn een aantal plekken in huis die bij de meeste huizen niet luchtdicht zijn. Deze plekken vormen vaak verborgen bronnen van warmteverlies en kunnen de energie-efficiëntie van je huis flink beïnvloeden. Denk bijvoorbeeld aan de leidingdoorvoeringen in de meterkast, de aansluitingen tussen dak en gevel, de brievenbus bij de voordeur of een kattenluik. Je kan er gewoon doorheen kijken, of langs kijken. Dit wil je helemaal niet in de woning, een kattenluik. Want er bestaan geen goede luchtdichte kattenluiken. Als die wel bestaan, dan hoor ik het ook graag.